kijkt naar deze nieuwe video op mijn YouTube kanaal. Het voelt voor mij echt super lang alsof ik geen video meer heb geüpload. Ja, klopt wel. Maar dat komt omdat ik de afgelopen twee video's met andere meiden heb opgenomen. En deze keer heb ik dus weer een video in mijn eentje. En hoe kan het dan ook anders dan dat het een shoplog is? En ik heb deze keer dus een verzamelshoplog voor jullie. Een beetje wat ik de afgelopen tijd een beetje heb geshopt. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden. En laten we niet te lang intro maken en snel beginnen. Ik begin met wat kledingitems. En ik weet de webshop hiervan niet meer. Maar ik hoop dat ik het nog terug kan vinden ergens wat de webshop was en hoe duur die was. Want ik zal alle links even hier beneden zetten. Als ik er links in kan vinden. Maar allereerst heb ik dit rokje gekocht. En ik, uit mijn hoofd was het 30 euro. Jullie zullen het hier even in beeld in de beschrijving zien als het niet zo is. Dit is dus een pantenrokje. En ik had een verjaardag in de planning staan van een vriendin. En die had als thema had ze Proud to be Fout. En daar zou ik dus heen gaan. Maar ik werd die dag ziek. Dus daar ben ik niet heen gaan uiteindelijk. Maar daar had ik eigenlijk dit rokje dus voor gekocht. Maar uiteindelijk vind ik hem eigenlijk ook wel heel erg leuk om gewoon zelf te dragen. Zeg maar zonder dat er echt een Proud to be Fout thema aan vast zit. Dus ja, ik ben hier eigenlijk wel heel erg blij mee. Het is ook echt top lengte. Ik heb hier ook een, noem je dat, eentje met stelletjes. Die had ik aan met kerstmis. Ja, dat, ik vind het gewoon heel erg chill. Dit stofje en met die laagjes. Echt amazing. Maar goed, ik had 10 maanden geleden niet kunnen zeggen dat ik dit zou kopen. Maar nu heb ik het dus echt gekocht en heb ik het ook echt gedragen. Dus dat was het rokje. En ik heb bij die webshop nog een rokje gekocht. En mijn moeder liet hem zien. En ik zat er een beetje over te twijfelen eigenlijk. Want ik dacht, ja, is het wel iets voor mij? Dat het zo strak is aan de bovenkant en aan de onderkant best wel wijd. Maar goed, ik heb hem toch uiteindelijk gekocht. Ja, ik heb hem ook al best wel vaak aangehad. En dat is dit rokje. En zoals je ziet is het inderdaad best wel lang. Maar dit is gewoon strak en dat valt echt wel mee hoe hoog je of zo je valt. Tuurlijk, dat kan je zo eens zelf maken hoe hoog je dat zelf wil. Maar ja, ik vind hem echt super chill. Het is ook best wel makkelijk te combineren. Het is best wel dik, dus ook echt, ja, echt stevig stofje. Dus vet handig voor in de winter. En het is over 2 dagen. Oh nee, als jullie het zien is het ook 2 dagen geleden dat lente is geworden. Ik zie er nog geen verschil in, maar goed. Dus dan kan ik dit rokje nog steeds dragen. En uit mijn hoofd was deze 25 euro of was die in de sale? Maar goed, dat zien jullie of hier in het scherm of in de beschrijving. Dan gaan we over naar de Action. En daar heb ik 2 dingen gekocht. Om te beginnen met dit DIY journal pakket. En zo ziet het eruit. Er zijn verschillende varianten van. En hier kun je dus je eigen journal mee maken. Nou, daar heb ik hem eigenlijk niet voor gekocht. Ik heb hem eigenlijk gekocht voor deze blaadjes. Want hier staan allemaal dingetjes en zo op wat ik wel in mijn bullet journal kon gebruiken, vond ik. Ja, voor meer uitleg over deze journal DIY pakket kun je even beter de video van Creatchick even bekijken. Want die had ik ook gekeken en toen zag ik dat dit erin zat. En toen dacht ik, oh, dat wil ik eigenlijk wel hebben. Maar goed, wat er dus allemaal in zit is dit. Je krijgt dus 2 MDF-platen om je eigen journal mee te maken. En papier krijg je dan bij en glitterlijm en weet ik veel wat allemaal. En dus die dingetjes ervoor erin te plakken. Maar goed, zoals ik al zei, kun je beter even de video van Creatchick bekijken voor meer uitleg en hoe en dat soort shit allemaal. Hij was 2,30 euro. En ja, er zijn nog 3 andere varianten. 2 andere varianten als het goed is. En dan heb ik nog wat gekocht en dat is een letterboard. En dat zat hierin. Zoals je ziet is het een letterboard met 144 letters en nummers. Je hebt hem in het goud en in het zilver. Dat is trouwens ook bij een Action. En ik heb hem in het goud. Het is niet koper. Dat dacht ik in het begin wel. Maar het is gewoon echt goud, zeg maar. Ja, voor de rest kan ik over zeggen. Het is gewoon zwart met witte letters. Je kan hem ook nog ophangen trouwens. Hier aan de achterkant heb je allemaal van die dingetjes om het op te hangen. Dus dat is ook super handig, maar op dit moment staat hij gewoon. En dit letterboard was als het goed is uit mijn hoofd 3 euro. En dan gaan we door naar AliExpress. En op AliExpress heb ik heel veel dingen besteld eigenlijk voor mijn bullet journal. Maar heel veel is er ook nog niet van binnen. Maar ik heb wel al 3 dingetjes binnengekregen. Als ik nog meer deze week binnenkrijg, dan zal ik het er gewoon eventjes in plakken. Want ik zat eigenlijk te wachten om gewoon een AliExpress unboxing / review te maken. Maar het duurde allemaal zo erg lang, omdat het Chinese nieuwjaar was. En toen ik eindelijk een pakketje had, toen dacht ik, ja, ik wil het eigenlijk nu wel gewoon gelijk openmaken. Ik heb al mijn bestellingen op AliExpress geplaatst op 18 februari. En het eerste wat binnenkwam was deze washi tape. Het is een zwart met wit geruite washi tape. En die kwam binnen op 7 maart. Dat betekent dat hij er 17 dagen over heeft gedaan. Maar zoals ik al zei, was het Chinese nieuwjaar. En dat hadden ook heel veel verkopers naar me toegestuurd. Dat het wat langer kon duren omdat heel veel mensen op vakantie waren en dat soort shit. En het is echt super veel washi tape. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien, maar echt, I love it.
En toen kwam deze box binnen. En hier was ik heel erg benieuwd naar. Want dit is een box met 12 pastelkleurtjes. En deze kostte 4 euro volgens mij. En trouwens, deze was tip was volgens mij 87 cent of zo. Als ik al deze links nog kan vinden, dan zal ik ze hier in de beschrijving zetten. Maar het kan zijn dat ze niet meer zijn. Dat AliExpress heel snel bedenkt, zeg maar, die verkopers om het gewoon niet meer te verkopen. Maar goed. Deze was dus volgens mij 4 euro. En zo ziet het eruit als je hem openmaakt. Echt super mooie verpakking en zo, vind ik zelf. Voor AliExpress dan. Toen ik dit zo zag, was ik echt heel erg verbaasd. Want ik had eigenlijk niet verwacht dat het echt pastel zou zijn. Maar dit is dus echt pastel. Dus ik ben hier eigenlijk heel erg blij mee. Al vind ik sommige kleurtjes nog steeds niet heel erg mooi. En had het bij mij wel iets minder blauw gemogen. Want de helft van de box is van blauw bijna. Maar ja, dat mag eigenlijk de pret niet drukken. Want het is echt super mooi. En ik zal even eentje pakken. Nou, zo ziet het er dus uit. Het zit wel iets minder op dan die zwart-wit geruit. Maar het is dus 1,5 mm. Of 1,5 cm bedoel ik. En volgens mij is er iets van 3 meter of zo op. Dus nou, je hebt 12 pastelkleurtjes. Dus hier kan je echt wel een tijdje mee voor uitgaan. Deze box was trouwens binnenkomen op 9 maart. Dat betekent dat hij er 19 dagen over heeft gedaan. En de laatste 3 dingetjes van deze shoplog heb ik allemaal op 15 maart binnengekregen. Dat betekent dat ze er 25 dagen over hebben gedaan. En het eerste is deze box met nog meer washi tape. En dit zijn dus 10 kleintjes. En hier was ik eigenlijk wel een beetje minder enthousiast over. Omdat ik eigenlijk had verwacht dat deze ook pastel zou zijn. Maar dat was dus echt niet. Voordat ik groen zag, dacht ik echt, what the fuck. En die oranje ook gewoon. Dacht ik echt, nee, dat wil ik eigenlijk helemaal niet. Ik heb ze wel een paar keer gebruikt, sommige tenminste. Zoals die roze en zo, dat ze wel gewoon een beetje, weet je wel, dat kan ik nog handelen. Maar deze is dus 0,5 centimeter. En ja, dat zit gewoon volgens mij over 3 meter op of zo. Geen idee. Maar ja, dus dat was een beetje jammer. Maar nog steeds wel heel erg blij dat ik meer kleintjes heb. Want ik had eigenlijk altijd alleen maar 1 centimeter. En dan zijn die andere pastellen nu 1,5 centimeter. En deze 0,5. Dus toch weer wat variatie of zo. Volgens mij was deze 2,30 euro. En toen kreeg ik allemaal stickertjes binnen. Want ik had 2 stickersets besteld op AliExpress. En ik kon niet kiezen tussen die 2. Het zijn allemaal plantjes, cactusjes en shit. Dit was de eerste die binnenkwam. Kwam in dit verpakkingje. En er staat gelijk op aan de achterkant wat er allemaal in zit. Het waren dus 10 verschillende soorten. Dat had ik niet eens opgemerkt. Ik was eigenlijk wel blij verrast toen ik dit zag. Dat er zoveel verschillende soorten in zaten. En het plakte ook heel erg goed. Want ik heb er al vaak gebruikt. Dus ja, ik was hier eigenlijk wel heel erg blij mee. En het laatste dingetje wat ik heb binnengekregen is dit hoesje voor mijn iPhone. Ik had er nog 2 andere besteld. Maar die zijn dus gewoon niet binnen. En deze heeft allemaal cactusjes. En dat is echt super chill. Want je voelt allemaal echt die ribbeltjes en zo. Dat vind ik zelf tenminste heel erg fijn. Ja, voor de rest is hij gewoon wit. En beschermt hij ook aan de voorkant. Er zit zo'n randje, dus het is geen hardcase of zoiets. Ja, hier ben ik ook heel erg blij mee. Oké, zoals ik in de video al zei, had ik nog niet alle pakketjes binnengekregen. En toevallig zijn er vandaag weer 2 binnengekregen. Ze hebben er ongeveer 27 dagen over gedaan. Nou, dat komt natuurlijk allemaal door het Chinese nieuwjaar en zo. Dus ik ga ze nu openmaken. Ja, yeah, oh my god. Ik vind hem echt wel heel erg leuk. Ik ga hem eventjes om mijn telefoon doen. Wel, dit is doorzichtig en dan is dit ineens wit. Maar ik vind het wel, ik weet niet. Het is wel echt cute of zo. Ja, hier ben ik blij mee. En dan dit pakketje. Nog meer, yes. Zo ziet het er dus uit. Ik heb nog een pakketje binnen, dus die ga ik nu eventjes openmaken. En ik denk dat het de 2 washi tapes zijn waar ik echt ja, excited over ben of benieuwd naar ben. Of hoe ik het ook moet noemen. Ja! Oh yes, hier ben ik heel blij mee. Oké, ik ga ze even uit de verpakking halen en dan zal ik ze aan jullie laten zien. Van mijn video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als jullie het leuk vonden, doe dan even duimpjes omhoog. En vergeet je zeker niet te abonneren hieronder op mijn kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Dat zou ik super leuk vinden. En dan hoop ik je heel snel de volgende keer weer terug te zien. Doei doei!